Justin Bieber. Justin Bieber. Shut your mona. Lief? Oeh, wat? Schreeuwen? Ruikt je ook? Ruikt je? Français? Ah. لا شمال. Chocolat, chocolat. Chocolat. Yeah. Oui, du chocolat. Bon. Ah, ok, Ja. merci, merci. Bon. Wist? Nee, ik ruik naar Anne Frank. We maken video's op YouTube en dat zijn zo'n sociale experimenten. Kijk, daar is de camera. Zie je dat? Waar? Daar. Kijk daar. Daar. Oh my god. Ja, dat was... Ik had echt... Nee, dat was puur om te lachen. Dus... Vinden jullie dat goed als we dat gebruiken? Mogen we dat gebruiken voor de video? Ja, dat is wel inclusief. Ziet je dat dan? Nee, dat is gewoon dit. Hè. Ongeveer tussen 2 lampen. Ja, doe maar. Ja, oké. Dankjewel.